Welkom bij Space Jump. Strap in and jump for space. We stellen allereerst onze 5 areas aan jullie voor. Dodgeball Area. High Performance Area. Foam Pit Area. Big Airbag. Free Jump Area. Om veilig en met veel plezier te kunnen jumpen hebben we een aantal veiligheidsvoorschriften. Kauwgom, eten en drinken is in geen enkele jump area van Space Jump toegestaan. Doe voordat je gaat jumpen alle sieraden, riemen en horloges af. Oorbellen en piercings die niet uit kunnen, moeten worden afgeplakt. Iedereen moet overal jumpsokken dragen, dus geen gewone sokken, schoenen of blote voeten. Het is nergens toegestaan aan de bannerframes, hekken, veiligheidsnetten of omranding te hangen, ze te beklimmen of er tegenaan te springen. Het is niet toegestaan te jumpen onder invloed van alcohol, drugs of medicijnen. Volg altijd de instructies van de Jumpmasters op. Het meenemen van telefoons en fototoestellen is op eigen risico. Jumpregels. Maak te allen tijde sprongen binnen je vaardigheidsniveau. Het maken van risicovolle sprongen mag alleen onder begeleiding. Land op je billen, je rug of beide voeten. Echte spacejumpers landen alleen in het midden van de trampolines. Houd altijd je medejumpers in de gaten. Area-regels. Er gelden per area ook nog aparte regels. Deze kun je vinden op de borden. Hier alvast de belangrijkste. Het is bij de Big Airbag niet toegestaan om op je voeten te landen, alleen wanneer je erna doorrolt. De lange zwarte trampoline in de Free Jump Area heeft altijd voorrang. Zorg dat je niets in je broekzakken hebt en zet je bril af bij een sprong in de foam pit. Remember the rules and enjoy your jumping.